Marius, vandaag is november de 28e. Welkom hier naar Struckland, Manitoba. Het stond vandaag klok 5 's morgens op, kon een wenig slopen. En nu dacht ik, we schobelen kijken. Hier heb ik 3 jalapenos abgeschnitten, een met zoetig taub en daar heb ik dat rode Heinesup, Supklaats is er dan aan. En dan hier heb ik een Seppel is met bruinbroden, met broodvat en fijn het schwingschmalt. En dan hier heb ik schobelen abgekwald, über Nacht. En nu heb ik de hoederbaan en nu wil ik dat andere alle eruit merken en dan willen we schobelen kijken van jou. Dat schmeckt sehr schön. Okay, das ist auch der Train. Nu hebben we de seppelen van en schmeckt bruin te worden en dan hebben we de jalapenos te maken. Ik zou die niet tegelijk broden weer, dan worden de jalapenos plus mush. Nu doe ik de jalapenos klein als ik 2-3 minuten hier nog een beetje gemaakt broden. En dan zijn we eruit om dat maken schobelen. Okay, hier haben wir unsere Feuerkoffer schobeln. Pinto, das sind Pinto schobeln. Nicht Wette, Pinto. Feuerkoffer schobeln, habe ich über Nacht abgeklaut. Und nu habe ich die Hoederbie gegoten und hier habe ich dann eine Seppel bruine Brot mit 3 jalapenos. Nu dat ik dat hier maak. En ik had een 4 koffel smalt gebruikt en met bruinbrood en dan brukte ik een extra smalt bij. En dan daar wil ik van dit rode Supklaatspulver maken. Dat denk ik zoveel, dat ze begon met smaken. We willen het niet te zout krijgen. Dat eenmaal abkerken dat en dan van ver te kerken en dan dat je met smaken. Plus zoveel zout gelijken. Geen zout meer te maken, plus een pulver erbij. En steht zout. En dan wil je schöne schobelen haben. En dan wil je tortillas haben oder vielleicht even Jitzkirchen merken nächste Weg verder. Oder sie? Con animo. Nu wil je schobelen kijken en dan wil je in Gläser nemen en zijn recht voor nächste Weg. Gracias. Nu hebben we het allemaal, kijk mal net, dat je een beetje de rode zup. Ja, daar mag je schöne schobelen. Okay, hasta luego. Sehen wir uns das nächste Mal. Dankeschön. Nu kijk mal dat. Nu zijn de schobelen door. Ik moet zeggen, ik heb hier nu 1,5 stunde gekert. En die zijn bloß zo fijn door. En nu werden we die in Gläser nemen. En dan hebben we schobelen. Ja, dat zijn pinto beans. Sehr schöne Schobeln. Proef er ook mal. Das schmeckt bloß gründlich schön. Dankeschön. Okay. Nu hebben we onze Schobeln alle eingekehrt. En dan blijven die lang goed. En dan gaan we nog een glas opmerken en schöne Schobeln eten. Dat zijn pinto beans. We hadden die gebroedene seppelen gemaakt en jalapenos. Een beetje zo'n rode Heinerpulver. En ja, sehr Dankeschön en dan zijn we het nächste Mal. Struckland, Manitoba. Goodbye, mag wat je zegenen.